Laten we eens wat dieper gaan kijken wat die inhoud nou eigenlijk inhoudt. Hiernaast is een balk getekend. Hoe je de inhoud van een balk berekent, dat weet je vast al wel. De inhoud is namelijk gelijk aan lengte keer breedte keer hoogte. Zolang die drie allemaal in dezelfde eenheid staan. Maar lengte keer breedte is iets wat we al eerder hebben gebruikt. Namelijk bij het uitrekenen van een oppervlakte. In het geval van de balk berekenen we de oppervlakte van het grondvlak. In plaats van lengte keer breedte keer hoogte kunnen we dus ook zeggen de inhoud van een balk is gelijk aan de oppervlakte van een grondvlak keer de hoogte. Of korter geschreven, I is G keer H. Dezelfde formule kunnen we gebruiken voor een cilinder. Het grondvlak van een cilinder is altijd een cirkel. De oppervlakte van een cirkel kun je berekenen met de formule straal keer pi. Waarbij de straal de lengte van het midden van de cirkel tot de rand is. Als je die oppervlakte dan keer de hoogte van de cilinder doet, heb je de inhoud van de cilinder. Neem deze cilinder met een straal van 3 cm en een hoogte van 8. De oppervlakte van het grondvlak is dan 3 keer 3 keer pi. Dat keer de hoogte, 8, geeft me een inhoud van ongeveer 226,2 kubieke centimeter. Ook voor een prisma kunnen we dezelfde formule I is G keer H gebruiken. Een prisma is een ruimtefiguur met twee evenwijdige vlakken. Dit zijn de grondvlakken. Een goede manier om een prisma te herkennen is aan het feit dat als je hem in plakjes zou kunnen snijden, dan zijn alle plakjes precies hetzelfde van vorm. Soms krijg je de oppervlakte van een grondvlak gewoon cadeau, als het een vorm heeft die lastig te berekenen is. Andere keren kan je de oppervlakte van het grondvlak wel berekenen, bijvoorbeeld door inlijsten of doordat het een driehoek is. Dus het grondvlak van deze prisma is een driehoek. De oppervlakte van die driehoek kan ik uitrekenen. 5 keer 8 gedeeld door 2 is gelijk aan 20. Nu keer de hoogte van 13 en de inhoud van het prisma is 260. Voor de inhoud van een balk, een cilinder en een prisma kun je dus altijd dezelfde formule gebruiken. En als je die formule een beetje aanpast, dan kun je hem zelfs gebruiken voor andere ruimtefiguren. Maar daarover volgende keer meer. Bedankt voor het kijken. Vergeet niet onze video's te liken en te delen en je te abonneren. Graag tot de volgende keer.